Mijn naam is Jochem van Gassen. Ik ben verantwoordelijk voor de Microsoft Business bij Arxus. Arxus is een Microsoft technologiepartner die focust zich voornamelijk op de publieke cloud, Azure, de moderne werkplek, security en connectiviteit naar die cloud. PCS HR Software is naar ons gekomen om hen te helpen met voornamelijk de innovatie richting die publieke cloud, cloud-native technologie te adopteren. Als ook security uiteraard deze dagen en hun businesscontinuïteit naar een next level te brengen. Ik ben Gert van Meerbergen, product lead bij BCS. BCS biedt een aantal HR-software toepassingen aan. Een paar jaar geleden zijn we op zoek gegaan naar een partij die onze infrastructuur in beheer kon nemen. En we zochten daar niet zomaar een partij die een lift en shift van onze omgeving kon doen, maar ook die de nodige begeleiding en adviezen kon geven omtrent innovatie en security. En zo zijn we bij Arxus terechtgekomen. De eerste stap in zo'n migratie is zorgen dat de vangrails rond de autosnelweg staan en zorgen dat alles netjes in orde staat, zodat de auto niet direct van de baan af ligt. Dat doen we door die zogenaamde landing zone op te zetten op de publieke cloud. Een heel sterk facet daarvan dat aanwezig is automatisatie. Automatisatie zorgt voor die schaalbaarheid, voor die snelheid, voor die time to market. Daarvan maken we ook gebruik van effectieve die automatisatie om die businesscontinuïteit en die disaster recovery te enablen. Een heel belangrijk facet voor BCS HR software. Zelfs als er een bepaald datacenter zou uitvallen of een hele regio zelfs, dan hebben zij eigenlijk een hele goede automatisatie in handen om heel erg snel terug up and running te zijn in een andere regio van Azure of van Microsoft. Toen we indertijd op zoek waren naar een andere partij voor het ondersteunen van onze eigen omgeving, was het belangrijk dat we een partij hadden die enerzijds een stuk dienstverlening kon leveren, uiteraard, om die omgeving op te zetten. Maar we vonden het ook belangrijk dat we het nodige advies kregen in hoe dat we dat best konden benaderen en hoe dat we die componenten optimaal konden inzetten. En dat hebben we wel bij Arxus gevonden. Ik denk dat wij daar heel hard in zetten op niet alleen onze expertise tijdens de onboarding en tijdens het project, maar anderzijds ook daarna in de relatie die daarna komt effectief, dat we aan jullie zijde blijven, dat we niet de deur uitlopen, maar dat we altijd ter beschikking blijven van jullie. En op die manier stabiliteit en businesscontinuïteit proberen aan te bieden. De afgelopen jaren hebben we heel sterk ingezet om het disaster recovery traject in kaart te brengen, maar ook te implementeren. En we zitten nu in die afrondingsfase. En de komende periode toe willen we ook nog inzetten om te gaan kijken waar kunnen we onze huidige omgeving nog verbeteren. En we zitten daar momenteel in die onderzoeksfase.